Hey, big wave to everyone at home or wherever you're watching We zwaaien even online. naar iedereen thuis, Or online. if you happen to be watching back from the gym or whatever you're doing. En misschien kijk je zo meteen terug vanuit de gym. But big welcome to all of you here today. En een groot welkom aan iedereen hier ook. We are kicking off a series called What is Your Meaning? En we beginnen met een serie en die heet What's Your Meaning? And we think this is so important En dat is zo belangrijk. that people are asking this question right now. Dat mensen zichzelf deze vraag stellen. We have decided to advertise all over the city. En dat we het geadverteerd hebben door de hele stad. Posters everywhere, Overal posters, flyers going through doors. flyers die door de brievenbussen We've gaan. got digital marketing going off this week. Digitaal hebben we marketing. Because we think, deep down, every one of us is asking this question. Want we geloven dat iedereen diep van Does binnen my life deze matter? vraag stelt. Dit doet mijn leven ertoe. So look out for these posters. Dus kijk uit naar deze posters. It may be why you're here. En misschien is dit de reden dat je How hier many bent. of you are here for the first time? En hoeveel van jullie Just zijn please, hier could voor you de raise eerste your hand keer? one more time? Thank you. It's great to see you. I'm Steve. Nice to Geweldig. meet you. Ik ben Steve, leuk je te George, ontmoeten. good to have seen you before. Who else here for your first time? Wie nog meer voor de eerste Great to keer? have you with us. Geweldig dat jullie hier The zijn. poster that you probably did not see, De poster die je waarschijnlijk niet gezien hebt. just so you know what you're looking out for. You're looking out for this. Zodat je weet waar je naar op zoek bent. What Dit you're zoek not je. looking out for is this. Dit is niet wat je moet zoeken. Monty Python's meaning of life De Monty Python's betekenis will van het not leven help you as much as what we're about to talk about. zal je niet zoveel helpen als waar wij het over gaan hebben vandaag. Even though I am very proud Ook al ben ik heel trots of what the British have exported. wat de Britten hebben geëxporteerd. The life of Brian and all of that. Het leven van Brian en al dat. How many of you have heard of the Hitchhiker's Guide to the Galaxy? Wie heeft van de lifters van naar de Galaxy gehoord? The answer to life and the universe and everything. Well, if you Weet- did not know what it is, the answer to life is Het antwoord van het leven 42. is 42. I wish I was that young. Ik zou willen dat ik zo jong was. How many of you are yet to reach the age of 42? Wie moet nog 42 worden? Okay, good. All right. Goed. So 42, I mean meaningless, right? Dus betekenisloos. The 42. other poster you probably won't want to have seen is this En one de volgende post wil je ook niet willen zien. from Franz Kafka. Van Frans Kafka. I've read a little bit about his life story. It's not that happy. Ik heb wat gelezen over zijn levensverhaal en het is niet zo heel fijn. So he concluded that maybe there is no God. En hij concludeerde uiteindelijk dat er waarschijnlijk geen God is. And so this was his description of the meaning of life. En dit was zijn beschrijving van de betekenis van het The leven. meaning of life is that it stops. De betekenis van het leven is dat het stopt. That's a rather sad meaning. Dat is wel een heel verdrietig einde. If you were to think about it just for a moment. Als je daar even over nadenkt. I'm living my life knowing that at one day it will just stop. Ik leef mijn leven en ik weet dat het op een moment So stopt. surely that's the meaning. En ja, dat is wat hij bedoelt. I want to talk to you today about the possibility of another source of meaning. En ik wil het vandaag met jullie hebben over een ander soort betekenis. You're in church, and so it may not surprise you En het zal je niet verrassen, want je bent hier in de kerk. the answer we're talking about, Dat het antwoord wat we which I'll zoeken, get to later, waar we zo should be no meteen surprise. aan toekomen, dat zal je geen verrassing zijn. All the way through the age of times, Door de reis van tijden we have had philosophers who have tried to give us the meaning of life. hebben we filosofen gehad die ons de betekenis van het leven wilden geven. Platoism, Platonisme, Aristotle, Aristotle, cynicism, which was an cynicism, ism, Stoicism. stoicism. They all believed that you could improve your goodness through increasing your knowledge. En zij geloofden allemaal dat je betekenis meer werd als je kennis had. That information was the source of the meaning of life. Informatie was de betekenis van het leven. Then we had the Enlightenment. En dan hadden we de verlichting. And the Enlightenment said that we find our meaning through social interaction. En zij zeiden dat we betekenis vonden door sociale interactie. Some say the meaning of life is found through the stretching of goals. En anderen geloven dat het betekenis van het leven wordt bereikt door
het uitstrekken naar doelen. or the acquiring of wealth, or the abolition of suffering. Of rijkdom vergaren, of door pijn te lijden. Some people have said the meaning of life is the opposite to that. En anderen zeggen van het is helemaal The tegenovergesteld. meaning van of dat. life is in shedding yourself of wealth. Het gaat erom dat je jezelf achterlaat. Then we have universalism, existentialism, and pragmatism. En dan hebben we al deze soorten nog. Yeah, we have all the isms. Ja, al die isms. So many isms. Magnetism. Ja, magnetisme. No, that's got nothing to do with it, Oké, George. heeft er niks mee te maken. That's where two polar opposites attract. Ja, dat is wat twee We- polen And we've elkaar, added to those isms ontmoeten. comments like, En daar voegen we nog het volgende aan toe. I find my work fulfilling. Ik vind mijn werk, dat het vervulling geeft. I find my work fulfilling. Many of you will be pleased to hear that. En ik vind mijn werk ook geweldig. En velen van jullie vinden dat natuurlijk goed om But te is horen. there not something deeper than that? Maar is er niet iets dieper dan dat? Some people say that they have, in terms of finding their partner, they say that they have completed me. She or he has En completed sommigen me. zeggen als ze hun levenspartner hebben gevonden, dat zij of hij, maakt me compleet. And that's good too. En dat is ook goed. My wife has more than completed me. Mijn vrouw heeft mij meer dan She compleet is the better gemaakt. version of me. Zij is de betere versie van mij. Amen. Hey, Sorry. hey, Sorry. you're meant to be on my side. Sorry. I love the digital age. We will delete that from the podcast. Ik hou van het digitale tijdperk. Dit stukje kunnen we gewoon For even those deleten. watching online, please erase from memory. Voor degenen die online meekijken, wist het even uit je geheugen. She completes me. Zij maakt mij But compleet. surely there's more to the meaning of life than a person. Maar er is toch zeker meer in het leven dan alleen een persoon. What if there was a deeper meaning Wat als er nou een diepere that was so betekenis is, significant die zo van you betekenis could bring is, that into your relationships, bring that into your work, and it would enhance and enrich it? dat je het in je relaties kunt brengen, dat je het in je werk kunt geven, dat het verrijkt. Do you know, self-actualization is really what today's society is living for. Kijk, tegenwoordig geloven we in het zelfverwezenlijking. We think that the pursuit of increasing my ability Dat het najagen van wat ik kan, to succeed as an individual, that surely is the meaning of life. om het succes te hebben uiteindelijk, is dat de betekenis van het leven is. But it's been my experience Maar mijn that ervaring, whatever philosophy dat welke filosofie the ook, society has had through whatever period of history, dat mensen door de geschiedenis heen, people have still died dat mensen unsatisfied nog steeds, holding those philosophies. dat mensen nog steeds overlijden en teleurgesteld zijn met deze filosofieën. As a teenager, Als een tiener I grew up with a low self-esteem, fighting to try and understand my value. groeide ik op en ik dacht minder van mezelf. Mijn identiteit had gewoon onvoldoende waarde. The sort of, I wasn't necessarily consciously asking the deep questions like, do I have value? Do I have meaning? Where is my life heading? En But- ik stel deze vraag niet heel bewust. Waar gaat mijn leven heen? Wat is mijn betekenis? But I had this inner brokenness and this inner frustration Maar van binnen was ik gebroken. En er was een frustratie. that was describing that I didn't have any of that. En dat beschreef dat ik dat allemaal niet had. I can remember at school one day in the bathrooms punching the wall with that frustration. En ik weet dat ik ook op school op het toilet gewoon tegen de muur aansloeg. Omdat ik Go- zo gefrustreerd was. Is this all it is? En ik dacht van, is dit nou Is my alles? life's ambition just to be average? Is there nothing more? Is mijn ambitie om gewoon heel gemiddeld te zijn? Is er nou echt niks meer? Do I not count? I was comparing myself to others and thinking, wow, if I could have a life like that. En ik vergeleek mezelf met anderen. En ik dacht van, als ik nou maar een leven zoals hem zou hebben. And at age 19, En toen ik 19 was, I was in an environment like this was ik in een omgeving als deze. and it shifted my life. En het veranderde mijn leven. And from there on, I began to understand that my life had value and meaning, and my identity began to En vanaf shift. dat moment wist ik dat mijn leven betekenis had. En mijn identiteit veranderde. One of the most significant parts of that journey En het belangrijkste van die reis was from one passage in the Bible called Psalm 139. En het was toen ik Psalm 139 las. Today I want to read through that. En vandaag wil ik dat weer met jullie It's a lezen. psalm written by an ancient king of Israel called David. En het is geschreven door koning David.
The Bible is incredible. De Bijbel is geweldig. One of the most accurate historical records that's ever been written. Het is een van de meest accurate beschrijvingen van de geschiedenis. Written by about 40 different authors 40 verschillende schrijvers, across 5 different continents 5 verschillende continenten, over the period of 2000 years. over een periode van 2000 And yet there jaar. is not one contradiction En er is geen één in all tegenstrijdigheid of the Bible. in de hele Bijbel. And it has one major theme En het heeft één belangrijk that answers the thema. meaning of life. En dat beantwoordt de And we're gonna dive betekenis into van it het right leven. now. En daar gaan we nu in So duiken. this David, he wrote these words. En David schreef deze woorden. He says, "You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely." Oh my gosh, that's a little scary, right? Wauw, dit is beangstigend toch? He knows me that deeply. Hij kent me zo diep van You binnen. hem me in behind and before, and you lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me, too lofty for me to attain. Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me. Your right hand will hold me fast. If I say, surely the darkness will hide me, and the light become night around me, even the darkness will not be dark to you. The night will shine like the day, for darkness is as light to you. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in a book before one of them came to be. How precious to me are your thoughts, God. How vast is the sum of them. Were I to count them, they would outnumber the grains of sand. When I awake, I am still with you. Oh my gosh. And so as I traveled through this Dus toen ik hier doorheen reisde, as a young adult, als een jonge man, it began to transform me. het begon mij te transformeren. And it's these things I want to share with you right now. En deze dingen wil ik graag met jullie The delen. first thing that got me En het eerste wat me pakte, was was the first third of that where it said, God, you know me, you see me, you Wat- perceive was me. zijn die eerste woorden, dus dat u mij kent, dat u me begrijpt. Deep in the heart of every one of us, En diep van binnen, bij ons we allemaal, want to be seen. willen we gezien We want to worden. be understood. We willen begrepen worden. Anybody ever had someone, probably a spouse, say to you, "You're just not understanding me." Heeft iemand dat ooit gehad, misschien je man of vrouw, van je begrijpt me gewoon niet. We want to be understood. We willen begrepen worden. Lisby ever says that to me, I said, well, you need to go and talk to one of your girlfriends. Wanneer Lisby dat tegen mij zegt, zeg ik altijd, ga maar met je vriendinnen praten. We want to be known. We willen gekend worden. Intimacy is important to us. Intimiteit is heel belangrijk voor ons. That's why sex is so fulfilling. Daarom is seks zo That's why having a vervullend. deep and meaningful heart-to-heart conversation with a close friend En als we een heel diep en goed gesprek hebben met een dierbare vriend, is so profound. dan is het zo echt. Because really, Want, ja, we know that place of vulnerability want we kennen die plek van kwetsbaarheid. where we feel safe and accepted by someone we trust Waar we veilig voelen en gewaardeerd voelen. is what our soul needs. En dat is iets wat onze ziel nodig heeft. Now that trust may have been broken before, and so we may be very cautious En dat about vertrouwen is intimacy. misschien gebroken in het verleden. But En deep daarom zijn we down, misschien heel voorzichtig. we all know we want it and we need it. We need to be known. Maar diep van binnen willen we dat gewoon. Willen we gekend worden. It's not about the accumulation of more information. It's about intimacy. Het gaat niet om meer en meer informatie vergaren, maar het gaat om intimiteit. Jesus was in the synagogue one day, En Jezus was in de synagoge. and there's a sick person there, Er was iemand die ziek was. and he's surrounded by people who thought, as Plato did, thought that
Goodness was about knowledge, more information, doing the right thing. En er waren mensen en die zeiden van, ja, het gaat om goedheid en om kennis. En doen we het juiste hier. And so he thought he would challenge them, put them to the test. En hij dacht, Jezus dacht van, ik ga hun testen. Because they believed that the right thing was not to work on a particular day of the week. Want zij dachten dat het juist was om niet te werken op een This bepaalde had dag in nothing de to do week. with God. Het heeft niks met God te maken. This was just their religiosity, Het was gewoon religie. their self-righteousness, En zelfwaardering. their need for everything to be just right. Dat alles precies Anybody know moet someone kloppen. like that? Kent Don't look around. iemand zo? Niet rondkijken. Ken je iemand zoals deze? That's got nothing to do with Christianity. Dat heeft niks met het christendom te So maken. Jesus looked at them and said, what is the right thing to do? Dus Jezus vroeg hen, wat is het juist om te doen? Is it right to do good, Is het juist om goed te or is it doen right to do evil? of om het slechte te doen? I mean, how do you answer that? Hoe beantwoord je They're dat? like, oh my gosh, I'm confused now. I'm And- like, how do I? Of course it's right to do good, but we believe we shouldn't do it on this particular day. En ze dachten, ze waren in verwarring, wat moet ik doen? Weet je? Natuurlijk is het om iets goed te doen, Information. maar wel op de juiste dag. Information was short-circuiting their brain. En informatie zorgde ervoor dat er kortsluiting kwam in hun brein. So Jesus healed the man. Maar Jezus genas de man. Good conquers. It's the right thing to do. Het is het juiste om te doen, dat is de juiste keuze. How many parents of teenagers do we have here? today? Hoeveel ouders van tieners hebben we hier? I'll raise my hand. Yeah. How many of you have heard a teenager say to you, "You don't understand me. En hoeveel van jullie hebben een tiener horen zeggen, je begrijpt me niet. You don't get me. Je snapt me You don't gewoon niet. understand him." They forget the fact that we were teenagers once. En ze vergeten dat wij ook ooit tieners waren. Yeah, society has changed. En We don't totally get them, we begrijpen ze niet totaal. but we get them a little more than they think we do. Maar we begrijpen ze beter dan zij denken dat Like we doen. we see and observe and we know and we understand a little bit more than they dare to admit we do. We zien en wat nemen het en we begrijpen ze beter dan zij denken dat we het doen. And we cannot say that. En dat zeggen we niet. I saw that. I understand. I know what you're Ik thinking. begrijp wat je denkt. I know what your motives are. Ik weet wat je You motieven sort of zijn. don't say it as a parent, but you Dat know zeg je niet, maar dat weet je wel. it's pretty freaky Het is wel that apart. another person Dat een andere persoon, could know you that well. dat een andere persoon je What zo this goed is saying kent. is God knows you Maar God kent je. more intimately, Intiemer, almost embarrassingly so. maar misschien wel beschamend zo. It's not just that he knows what you said, he knows what you thought that you did not say. Het is niet dat hij weet wat je zegt, maar wat je dacht en niet zei. On one hand, that's extremely scary. Aan de ene kant is embarrassing, let's dat say. beangstigend en On verontrustend. the other hand, there's something deeply reassuring. Maar aan de andere kant is het ook wel weer, geeft het ook weer rust. That there is someone Maar er is who could iemand, know us that well iemand die ons zo goed and kent. still fully accept us and embrace us and include us and say, you're okay. En ons toch nog steeds volledig accepteert en zegt, jij bent oké. That frazzled my thinking. En dat deed iets met mijn gedachten. That got to my heart. Dat And raakte so I mijn hart. continue to read on. Dus ik lees verder. And it said this, for you created me. Want hij zegt, jij creëerde me. You designed me. Je ontwierp You mij. formed me. You shaped Je hebt me me. gevormd. And I'm fearfully and wonderfully made. En ik ben zo mooi gemaakt. I wouldn't disagree with that. Daar ben ik het wel helemaal mee eens. When I look in the mirror, I think, God, Als ik in de heck. spiegel kijk, denk ik van, Oh my wauw, gosh. wauw. Steve, you are wonderfully made. Steve, je bent That's zo some mooi incredible gemaakt. specimen. Dat is wel een heel bijzonder, ja. He created us. Hij heeft ons gecreëerd. He formed us. Hij heeft ons gevormd. He shaped us. Hij heeft ons geschud. This is really important to understand. En dit is heel belangrijk om te begrijpen. I want to show you, we're going to show you a few pictures on the screen of some great machinery. En we gaan jullie wat beeld laten zien op het scherm van machines. So this is the first one, this plane, Dit is de here, eerste, the het vliegtuig. first ever plane to fly. Het eerste vliegtuig dat vloog. And anybody remember who designed this? Weet iemand wie het ontworpen heeft? The Wright brothers. Yeah, The Wright brothers. That's the next slide. Let's show these two dudes. First to fly. De eerste die vlogen. Great. Who's very happy we have planes? Wie is blij dat Here we we vliegtuigen hebben? Incredible. I studied physics En ik heb at university. fysiek, And I still don't understand. natuurkunde bestudeerd. I cannot En comprehend nog steeds begrijp ik het niet. how a plane stays in the sky. Hoe een Honestly, vliegtuig in de it's a lucht kan mystery. blijven. Incredible. Het is zo mysterieus. Next slide.
This is the volgende. first ever vacuum cleaner. Dit is de eerste stofzuiger. All of you who stayed at home today watching online, I know that's exactly what you're doing right now. You're vacuuming your house En ik with weet one als of jullie these. online kijken, wat jullie nu aan het doen zijn. Jullie zijn gewoon aan het stofzuigen terwijl jullie kijken. You need one very big house Je hebt een heel groot huis nodig to need a vacuum cleaner like that. om zo'n stofzuiger te kunnen hebben. And Hubert Cecil Booth was the inventor, the designer of En this first Dit was de vacuum cleaner. ontwerper van de eerste stofzuiger. LaFerrari is what I'm about to show you. De Ferrari, La Fabio Ferrari, Manzoni, Fabio Mazzoni, the creator and designer of this beautiful beast, who De loves the designer look van deze of auto. that. Wie vindt dit niet geweldig? Not Fabio, I'm talking about the Ferrari. Ik heb het niet over Fabio, maar over de That Ferrari. is one incredible piece of machinery. Wauw, wat right een there. geweldige machine. But Maar there is one er is er één. incredible piece of machinery Een ongelooflijk stuk that we're machine about to show you dat we laten zien. that even supersedes this. Dat hier nog bovenuit komt. Yes, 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 ladies Ja, and ja, gentlemen. ja, ja. It's this Dus dit piece of machinery dit stuk machine. that has never been able to be artificially copied. Dat nog nooit gelukt is om na te bouwen. It's never been able to be invented from scratch. If we ever are able to recreate it, it will still be from the seed of another human being. En het zal nooit precies nagebouwd of uitgevonden kunnen worden. Het zal, If this was by accident, als dit een ongeluk was, your life has no value. dan heeft jouw leven geen It waarde. is for nothing. Dan is het voor niets. And you can echo those words that the meaning of life is that it stops. En dan kun je de betekenis van het leven herhalen. Het stopt. However, Maar it's no surprise to us that the Ferrari has a designer. het is geen verrassing voor ons no dat surprise de to us that the Ferrari vacuum cleaner een has a ontwerper designer. had. Dat de stofzuiger een ontwerper had. Maybe it should be no surprise to us Misschien moet het geen verrassing zijn voor ons. that this incredible specimen here Dat dit geweldige has a designer ook een ontwerp had. and has been fearfully and wonderfully made. En dat het op een Why bijzondere, is mooie that manier incredibly gemaakt is. important? En waarom is dat belangrijk? That's incredibly important because Dat is belangrijk it's that fact that gives that value. omdat dat het feit waarde geeft. If it's an accident, no value. Anything. Als het een ongeluk was, No dan different to any other had accident. het geen waarde. Dan was het geen verschil met een ander ongeluk. But if marvelously and wonderfully created and designed Maar als het op zo'n mooie manier, wonderbaarlijke manier gemaakt to is. be the supreme creation of all, Om het supreme creatie te zijn. then you have value. Dan heb jij waarde. You aren't just body, soul, Je bent niet alleen lichaam en Mind. ziel you're also en spirit. geest. Maar je bent ook geest. What sets human beings apart as And- being different? En waardoor zijn wij anders? It's that you're self-aware. Dat je zelf bewust bent. You know that you exist. Je weet dat je bestaat. You have knowing, self-awareness. Je weet dat. This is what the writer Vladimir Nabokov says. He says, being aware of being. Zo wat Vladimir. They'd never heard of him, so I Okay. wouldn't worry. Zo, just dat call- je bewust bent van je bewustzijn, dat je bewust bent. Or maybe you have. Misschien heb je er wel van gehoord. In other words, if I not only know that I am, Als ik niet alleen weet dat ik ben, but also know that I know it, maar ook weet dat ik het weet, then I belong to the human species. dan behoor ik tot het menselijke And design. all the rest follows. En al het andere The volgt. glory of thought, poetry, a vision of the universe. Ja, de poetry, de visie van de wereld. You are incredible. Jij bent geweldig. You are set apart from any other species Jij bent anders dan elk ander. because you have a spirit. Omdat je een geest hebt. In the beginning of the Bible, in Genesis 1, En in Genesis 1 it says, and God created staat God creëerde the heavens and the earth. de hemel en de aarde. And he looked at it and he said, En hij keek ernaar en hij zei, that is good. dat is goed. Then he created the animals, En toen creëerde hij de the fish in beesten, the sea. de vis in de zee. And he looked at it and said, that is good. En hij keek ernaar en zei, dat is goed. And then he made human beings. En toen maakte hij de mens. And he looked at it and he said, that is very good. En hij keek ernaar en hij zei, dat is heel goed. There is a book called From Good to Great by an author
Jim Collins. En er is een boek dat heet van Goed naar Beter bij James Collins. And he looks at companies that for a long time are performing at a really good standard, but something happens and they become what he defines as great. En hij kijkt naar bedrijven die heel goed performen, maar er gebeurt dan iets waardoor ze geweldig worden. You and I would barely notice any difference between those two. En wij observeren misschien niet het verschil tussen die twee. Search for greatness is overestimated. En de zoektocht naar geweldig is overgewaardeerd. See, if God was motivated by achievement and performance, Als God gemotiveerd was door wat we bereiken in het leven, if God was motivated by the job he did, door het werk dat hij deed, when he created the universe, he would not have said it was good. dan had hij niet gezegd, het is goed. He would have said, that is awesome! Dan had hij gezegd, dat is geweldig. He would have looked at it and gone, that is so great! Dat had hij gezegd, van, dat is zo goed. Spectacular, wonderful, amazing! Ongelooflijk, spectaculair. He would have used every word, every superlative he could have possibly thought of. Dan had hij elk woord bedacht wat hij had gezegd, wat hij had kunnen bedenken. Describe the magnificence, because that's what we do with achievement. De grootheid. It's awesome! Het is ongelooflijk. And we looked at it and he went, that's good. Maar hij keek ernaar en zei, dat is goed. That is so right and fulfilling. That is so satisfying to look at. Hij zei, dat is zo goed om naar te kijken en het is zo vervullend. I did a painting this week. Ik heb geschilderd deze week I'm a very average painter. en ik ben een heel erg gemiddelde schilder. But I looked at this and I went, that is so good. Maar ik keek ernaar en ik zei, dat is zo goed. Not because it's sellable, Niet omdat het not because you verkoopbaar might is, appreciate it, omdat jij het misschien mooi zou vinden. because you may not. Misschien vind je het niet mooi. But if you've ever created something Maar als je ooit iets gecreëerd hebt and you step back and looked at it, en je teruggestapt bent en naar gekeken you hebt, rarely go, that's amazing. dan zul je niet gauw zeggen, dat is geweldig. Something inside of you resonates. That's mine. That's a product of me. That's so good. Maar iets in je zegt van ja, dat is het product wat ik gemaakt heb. Dat God is looks zo at you goed. En God kijkt naar jou and he says, you're good. en hij zegt, jij bent goed. Everything about you is right. Alles klopt. You have value. Je hebt waarde. You have meaning. Je hebt Because I betekenis. created you. Omdat ik jou gemaakt heb. Just to sum this up, Om dit samen te vatten. you are known, Je bent gekend. you have value, Je hebt waarde. and then it says here, En dan zegt het. all the days ordained for me were written in your book. Alle dagen van je leven zijn beschreven in het boek. God is writing a journal about you. God heeft het dagboek over jou. What an incredible thought. Wat een geweldige That gedachte. most of us write journals about ourselves En meesten schrijven het dagboek over and our zichzelf. thoughts and Onze gedachten. what we're going through. No, God writes a journal about Alles waar we you. doorheen gaan. Maar God schrijft een He's dagboek over celebrating jou. you every day of his life, every Hij- day of your life. Hij viert jouw leven elke dag. This guy said, wow. I denk, wauw. And I don't think somehow he's writing about the things you did. Hij schrijft denk ik niet over iets wat je gedaan hebt. Because if significance was about what we do, Want als het van belang was wat we doen, we'd all be brain surgeons or have some other job that would save lives. dan zouden we allemaal hersenenchirurg kunnen zijn. En iets doen om levens te redden. So significance can't be about what we do. Dus iets It wat can van, never be about what we dus do. wat we doen is niet datgene wat van waarde is. If we're to be able to step back and go, that's good. Als we terug kunnen That's stappen so en kunnen right, zeggen so van dat is fulfilling, goed. so satisfying. Significance has to be about who we are. Significantie is op wie we zijn. You're not just known, you're not just a person of value, but you are a person who has significance. Je bent niet alleen iemand die gekend is, die waarde heeft, maar die significant is. Just as bees Net zoals, were meant to make honey, dus net zoals bijen bedoeld zijn om honing te maken. humans Mensen were designed to create futures. zijn ontworpen om toekomst te brengen. It's not about what you do, Het gaat niet om wat je doet, it's about what you bring into what you do. maar wat je brengt in datgene wat je doet. It's about the significance of who you are. Het gaat om hoe significant ben je, Now hoe bring van that belang ben into je. your administration. Als je dat brengt in datgene Bring wat je doet, that into the care of your children. als je dat brengt in het zorgen voor je kinderen. I'm a person who is known deeply.
Ik ben een persoon die diep A person who gekend has is. great value. Iemand die diep waarde And heeft. there's someone who says I have significance. En als iemand dan zegt dat ik echt significant ben, It doesn't matter what you're doing. dan maakt het niet uit wat je doet. Who you are Wie je bent, will be transformational. zal transformeren. Here comes the reason En hier komt de reden, we need to know Jesus. we moeten Jezus kennen. Because what I've just shared with you is not our experience. Want wat ik net gedeeld heb, is niet onze ervaring. I didn't feel valued. Ik voelde niet gewaardeerd. I didn't feel I had significance. Ik voelde niet dat ik iets significants bracht. We need to be able to get rid of the baggage En we moeten dat stukje bagage afwerpen. and the inner tension and turmoil En dat innerlijke, dat Confusion. het gevecht wat we hebben, holds us back. dat ons terughoudt. We need a revaluation of our lives. We moeten onze levens opnieuw waarderen. We need one who can step into the gap. We hebben iemand nodig die in het gat springt. You may not know it, En misschien weet je het niet. but everything I've just said is the reason why God came to earth in the person of Jesus. Alles wat ik net verteld heb, was de reden dat Jezus naar de aarde kwam. He came to fill that gap. Hij kwam om dat gat He op te literally vullen. came to take that baggage away. Hij kwam om dat stukje bagage van je weg te He nemen. literally came to reshape your devaluation into a revaluation. Hij wil jouw devaluatie omzetten in een your life. hervaluatie, een herwaardering. Because he's the only one Want hij is de enige who can change that spirit in you. om die geest in jou om te draaien. Others can change the way you think, the philosophies you have, and the shape of your body, all of that, but only Anderen kunnen he, misschien jouw gedachten en jouw filosofieën veranderen of dingen in je lichaam, only he maar alleen hij can shape that spirit in you that says, I know I'm here for a reason, but I don't know what it is. Hij kan die geest in jou veranderen. Dat van, ik weet niet waarom ik hier He puts ben. value on your life. Hij kan waarde brengen in je leven. Significance on your life. Iets wat significant is. It's happened for me, it's happened for millions of other people. En het is voor mij gebeurd en voor miljoenen andere mensen. So right now I want to pray. Op dit moment wil ik graag bidden. And if you're in this place or at home, En als je hier bent of thuis, or if you're listening to this online or of als je online on YouTube later, terugluistert. if you're at a point right now Als jij op een moment bent gekomen where you're saying there's too much of my humanity, dat je zegt van er is te veel van mijn menselijkheid. I've lived by a philosophy that says I've got to make it happen. Ik heb een filosofie I've geleefd got van to make ik my moet life het, succeed. ik moet het voor elkaar krijgen. But today you're deciding to put Jesus into that mix. Als jij vandaag besluit om Jezus in die mix te brengen, I want to pray for you. dan wil ik graag voor je bidden. Because once you do that, Want op het moment dat je dat doet, he will rewrite the code inside of your heart. dan zal hij de code in jouw hart herschrijven. Once you partner with him, Als jij partner wordt met hem, he will literally change the spirit inside of you. dan zal hij de geest in jou veranderen. And instead of saying, where's my meaning, where's my value, your spirit will say, I am home. En in plaats van dat je zegt, wat is mijn betekenis, wat is mijn betekenis, zul je zeggen, ik ben You will thuis. be at peace with who you are. Je zult vrede hebben met wie je bent. Because deep down you're asking those questions. Want van diep van binnen stel je How can deze I really be vragen. comfortable in my skin? Ben ik echt comfortabel in mijn huid? How can I really find significance? Hoe kan ik echt betekenis vinden? Why is it my social media profile is still not giving me the sense of identity I've been looking for? Waarom geeft mijn social media niet het stukje identiteit waar ik zo naar verlang? Just close our eyes. Laten we onze ogen I sluiten. want to pray. Ik wil bidden. This is resonating with anybody here today. Als dit voor Lord, jou Lord, is there. vanochtend, hier of I thuis, want you just to raise your hand wil ik vragen om je hand op in te just a steken. moment. Zo Then you meteen. can put it back down En daarna kun je het weer laten zakken. so I know who I'm praying for. Zodat ik weet voor wie ik bid. Today, you Vandaag. know you need to bring Jesus into the mix of your humanity and say, I'm going to do this differently. Als je weet dat je Jezus in de mix wil brengen en het anders wil doen. I'm going to put God at the center of all this. En breng God in het centrum van Find that alles. meaning.
van de zoektocht naar If you're betekenis. at home there, you'll see a banner coming up on your screen. Please click it. It says I've raised my hand. Als je Click it thuis now. bent, klik dan nu op de Click it banner. now. If you're here in this auditorium, please raise your hand just wherever you are. That's you. En hier in het auditorium, steek je hand op als jij het Maybe you've bent. never asked Jesus into your life before. En misschien heb je Jezus nog nooit eerder in je leven Maybe you have, and uitgenodigd. today you're coming back to Him. Misschien kom je terug bij hem vandaag. You just want to be sure you're going to heaven. En je wilt zeker zijn dat je naar de hemel gaat. That's awesome. Thank you. Who else Geweldig, is there? dankjewel. Wie At is, dat, home there wie is er also, nog just meer? click that banner. Wonderful. Ook thuis, klik op die Thank banner. you, Lord. Who else is there today Dank je, Jezus. in this place? Wie is er Maybe- nog meer hier vandaag? Maybe you're struggling with your sense of self-worth En misschien worstel and your je value. met je waarde, met je identiteit. That's you. I want you today. Als jij dat bent, wil ik vandaag Allow this to renew your thinking, dat je opnieuw gaat nadenken. transform your heart. Dat je je Let's all say hart this prayer transformeert. together. Laten we dit samen bidden. I'll say a line, you say it after me. Ik zeg een regel en jij kunt het It nazeggen. goes like this. Het gaat als volgt. Dear Jesus, Lieve Jezus, thank you that you died for me. dank u dat u voor mij gestorven bent. I ask that you would forgive me. Ik vraag om vergeving. I give you my life. Ik geef u mijn leven. Come and live in me. Kom en woon in mij. Change me. Verander mij. Fill me. Vul mij. I thank you Ik dank u that today dat vandaag I can find my meaning in you. dat ik betekenis kan vinden in u. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. Wonderful. Amen. If you prayed that prayer, Als je dat gebed gebeden hebt, something supernatural has happened inside of you. dan is er iets supernatuurlijks gebeurd in je leven. You were always meant to do that. Het is altijd de bedoeling geweest dat je dat zou doen. Dat je tot dit punt zou komen. Straight after the service, I would love for you to come to our Connect desk at the back. Dus direct na de dienst, kom alsjeblieft naar het Let connectpunt us know you achterin. prayed that prayer because we've got a book we want to give you. En laat ons weten dat je dat gebed gebeden hebt. Want we hebben een boek dat we aan jullie willen From geven. there, please click Connect at the top of your browser. Let us know. We'll send you a copy. Klik Connect thuis als je online kijkt en we sturen een boek. Hey, can we give all these guys a hand? Laten we right iedereen een now? applaus geven. Amazing. Geweldig. Awesome. Wauw.